Goedenavond allemaal, welkom, van harte welkom, zo moet ik het zeggen, bij een nieuwe uitzending van het Alzheimer Café. Van harte welkom aan onze cafégasten hier bij ons en van harte welkom aan de kijkers thuis. Vanavond gaan we praten met een mantelzorgmakelaar. Als iemand een diagnose dementie krijgt, is dat voor diegene en voor de naaste een heel ingrijpende diagnose. Maar naast de ingrijpende diagnose en wat dat allemaal met zich meebrengt, komt er ook vaak ontzettend veel regelwerk op mensen af. Vaak is het moeilijk om door de bomen de bos nog te zien. En dan is het ook voor een mantelzorger vaak lastig. Diegene wil zorgen voor de partner, bijvoorbeeld met dementie, maar moet ook nog zorgen voor zichzelf en misschien wel werken. En hoe gaat dat dan allemaal? Kortom, er komt ontzettend veel op mensen af. En om daar nou een beetje orde in te scheppen en lucht en zicht in te krijgen, kunt u in gesprek gaan met een mantelzorgmakelaar die u daarin kan helpen. En vanavond hebben wij bij ons te gast Jacqueline Alders. Zij is mantelzorgmakelaar en ik ga met haar in gesprek. Goedenavond, Jacqueline. Dank je. Mantelzorgmakelaar. Ja. Ja, jij gaat ons vandaag wat vertellen over wat jouw beroep inhoudt en hoe jij de mensen kunt helpen en bij kunt staan. Je hebt gevraagd om dat met een presentatie te doen. Dus ik geef jou het woord. Dank je wel. En dan sluit ik daarna weer bij jou aan. Ja. Oké. Nou, ik loop af en toe even op en neer, maar dat komt omdat ik mijn presentatie even verder moet zetten. Mijn naam is Jacqueline Alders. Ik ben inderdaad sinds 2019 mantelzorgmakelaar. Nou, dat is een beroep waar heel veel mensen nog nooit van gehoord hebben. Misschien hier inmiddels wel al een beetje, maar ik kom helaas nog te vaak tegen dat dat niet zo is. Dus bedankt voor de mogelijkheid om hier wat meer duidelijkheid over te geven. Over wat ik doe en hoezeer ik, op welke manieren ik de mantelzorger, maar ook degene die de zorg nodig heeft, kan helpen. Ik doe dat eerst inderdaad even met een presentatie, waarbij ik ook even kort inga op hoe we de zorg hier in Nederland geregeld hebben. Want dat is best wel belangrijk om ook te begrijpen, bijvoorbeeld wat de kosten zijn. Dat maakt echt wel verschil uit. Dus daar ga ik zo meteen wat verder op in. En dan op het einde, na de presentatie, dan hebben we inderdaad alle ruimte voor vragen. Goed, mantelzorg, wat is dat eigenlijk? Dat is ook een woord wat sinds een jaar of 10, 15 in één keer op is komen poppen. En vaak merk ik dat mensen die zorgen voor een ander zich eigenlijk helemaal geen mantelzorger voelen. Zij van, hoezo? Ik ben gewoon partner of ik ben kind of ik ben ouder. En ik zorg gewoon voor iemand die ik lief heb. Nou, dat is het ook eigenlijk ook wel. Het is wel meer dan gebruikelijke zorg. Dus als je zegt van nou, ik haal 1 keer in de week voor de buren, doe ik boodschappen of voor mijn ouders of zo. Nou, daarvan zeggen we eigenlijk, nou, dat noemen we wel gebruikelijke zorg. Hè? Dat mag je van elkaar wel verwachten. Dus mantelzorg is eigenlijk meer dan gebruikelijke zorg. Het is onbetaald, meestal. Maar het is zeker geen vrijwilligerswerk, want vrijwilligerswerk, daar kun je voor kiezen. Hè? Daar kun je kiezen om dat te gaan doen. Je kunt er ook voor kiezen om daar weer mee te stoppen. Mantelzorg, daar glij je meestal in, omdat iemand die je lief hebt ziek wordt of een beperking krijgt. En voordat je het weet zit je er eigenlijk helemaal vol in. Dan hanteren de overheid en de zorgverzekeraars die hanteren een bepaalde norm daarvoor. Zij vinden dat je mantelzorger bent als je minimaal 8 uur per week zorg verleent voor iemand en al langer dan 3 maanden. Dat is een beetje de wettelijke normen die gehanteerd worden. Waar zitten de knelpunten voor de mantelzorg tegenwoordig? Nou, we zien als eerste een zeer belangrijk een tekort aan professionele zorgverleners. Dat zullen jullie waarschijnlijk allemaal wel inmiddels al merken. Dat gaat breed van thuiszorg naar huishoudelijke hulp, maar ook vanuit de ziekenhuizen zien we dat mensen al heel snel weer terug naar huis worden gestuurd en dat eigenlijk tegen de partner wordt gezegd van nou, we leggen het uw leven uit hoe het moet en neemt u maar mee naar huis.
Wat we ook zien is een sociaal isolement. En zeker bij mensen met dementie. Ik weet niet of wie hier de documentaire of de film Wij heeft gezien. Ik denk meestal wel best wel wat mensen. Nou, daarin komt natuurlijk heel mooi naar voren hoe de vrouw van meneer eerst nog heel vrolijk meedoet met volksdansen. En nog allemaal andere uitjes heeft, contacten heeft. Maar dat wordt steeds minder. En dat is enerzijds omdat het steeds moeilijker wordt om dat huis uit te komen, om iemand alleen te laten. Maar anderzijds komt dat ook omdat er ook best wel soms een stukje schaamte komt. Je kunt, zeker als er sprake is van onbegrepen gedrag, dan wordt het moeilijker om met iemand naar buiten te gaan. Of naar verjaardagen, andere sociale activiteiten. Werk in mantelzorg. Nou, voor de mantelzorgers die nog een baan hebben, en dat gaat ook vaak zeker als het om kinderen gaat. Heel veel dingen moet je tijdens werktijd regelen, want de meeste organisaties zijn gewoon overdag bereikbaar. En echt niet 's avonds als jij even tijd hebt om dat telefoontje te gaan plegen. Dus ook daarin ontstaat vaak stress. En dan als laatste, maar zeker niet onbelangrijk, hebben we best wel een ingewikkelde ingewikkelde regelgeving in Nederland, moet ik zeggen. Daar ga ik zo meteen even wat meer over zeggen. Ik vind dat we het niet slecht geregeld hebben in Nederland. Als je kijkt naar onze omringende landen, dan doen we het echt niet slecht. Maar het is wel erg ingewikkeld. Nou, hoe dat komt, leg ik even uit. De wetgeving in Nederland wat de zorg betreft is eigenlijk verdeeld over 4 wetten. En dat is de Zorgverzekeringswet, de Wet Maatschappelijke Ondersteuning, WMO, Jeugdwet en de Wet Langdurige Zorg. De 3 daarvan die ga ik nog even kort toelichten. En de Jeugdwet die laten we bij deze maar eventjes voor wat die is. De Zorgverzekeringswet, nou dat is eigenlijk waar op het moment dat er problemen of een ziekte ontstaat, waar je eigenlijk als eerste mee te maken krijgt vaak. De Zorgverzekeringswet die is voor iedereen verplicht, hè, dat weten we, iedereen is verplicht om een zorgverzekering af te sluiten. Het gaat om zorg aan het lichaam en dan meestal de eerste lijnzorg, dus de huisarts valt eronder, ziekenhuis, maar ook de thuiszorg. Die vaak als een van de eerste ergens binnenkomt. En ze gaat ook nog over bepaalde hulpmiddelen die te maken hebben met die zorg aan het lichaam. Zoals bijvoorbeeld een hoog-laagbed. Nou, voor de zorgverzekering geldt een eigen risico. Maar de hoogte ervan kun je zelf nog een beetje mee bepalen. Dan als tweede, dat is ook een belangrijke, de wet maatschappelijke ondersteuning. Daar is de gemeente voor verantwoordelijk. En dat is ook een wet waar we ook vaak in het begin wel mee te maken krijgen. Die wet die geldt, die zegt eigenlijk, het is een aanvulling op wat je zelf nog kunt. Dus de gemeente hanteert altijd, zegt van, we gaan eerst kijken wat er in het netwerk allemaal mogelijk is, hè, sociale netwerk. En als daar echt een probleem ontstaat, dan komt de gemeente wellicht om de hoek kijken. Ik zeg altijd dan tegen mensen, het gaat er niet om waar je recht op hebt, maar het gaat erom wat je nodig hebt. Dat is eigenlijk wel, vind ik ook ten opzichte van de gemeente een hele belangrijke, want de budgetten zijn krap, dus we moeten er ook goed mee omgaan. Waar gaat de gemeente over? De gemeente gaat over de huishoudelijke hulp, maar ook bijvoorbeeld de dagbesteding of zorgboerderij. Hulpmiddelen, zoals bijvoorbeeld een traplift of een rolstoel, aangepaste rolstoel. Maar ook woningaanpassing als dat nodig is. Het gaat over vervoer en dan hebben we het over de omnibus en bijvoorbeeld de valies. Als je verder wil dan een kilometer of 15 buiten Venray in dit geval. En de WMO, daarvoor betaal je een vaste eigen bijdrage. Dat is een abonnementstarief. Dit jaar is die €21 per maand. En die geldt eigenlijk dus voor iedereen. Er zijn uitzonderingen, maar daar komen we straks nog wel eens op terug. Als derde wet, en dat is eigenlijk een wet waar mensen met dementie eigenlijk uiteindelijk allemaal wel mee te maken krijgen. Vrijwel allemaal, moet ik zeggen. Dat is de Wet Langdurige Zorg, de WLZ. Die is voor mensen die blijvend intensieve zorg nodig hebben. 24 uur zorg in de nabijheid. Ik wil niet zeggen dat er altijd iemand naast je moet zitten, maar wel dat er altijd iemand in de buurt moet zijn. Er is een instelling in Nederland, het CIS, Centrum Indicatiestelling Zorg, dat is een onafhankelijk orgaan. En die bepaalt of dat je toegang krijgt tot die wet, dat komen ze beoordelen.
En die zorg, op het moment dat je een indicatie daarvoor hebt gekregen, die zorg die kan zowel thuis geleverd worden als in een verpleeghuis. Op het moment dat er sprake is van opname in een verpleeghuis, dan is die verplicht. Want zonder die wet kom je niet in een verpleeghuis. Belangrijk bij die wet is dat er een eigen bijdrage geldt bij het CAK die inkomensafhankelijk is. En ook daar gaan we straks even verder op in. Want dat is ook wel belangrijk om dat te weten. Als laatste, voor de wet langdurige zorg is er recht op gratis cliëntondersteuning vanuit die wet langdurige zorg. Leg ik zo ook nog even uit. Nou, wat is er aan ondersteuning voor de mantelzorger? Nou, er is een mantelzorgondersteuner. Dat is de laagdrempelige zorg, hulp. De steunpunt mantelzorg bij Synthese bijvoorbeeld is daar voor. Wat zij doen is vooral mensen, de mantelzorger, wat sterker in hun kracht zetten door het geven van trainingen bijvoorbeeld en door de lichte ondersteuning. Als het wat makkelijker is, dan kunnen zij die ondersteuning bieden, maar zij doen ook heel veel en ook bijvoorbeeld de mantelzorg lunch doen zij, organiseren zij en zij kijken ook naar alle vormen van met name heel veel groepsondersteuning. Dan hebben we ook in een aantal dorpen in Venray hebben we een dorpsondersteuner inmiddels. Wat heel erg mooi is. En ook zij doen laagdrempelige zorg. Zij kijken vaak wat is er in ons dorp aan mogelijkheden. Waarmee kunnen we dat intern in het dorp zelf met de eigen mensen oplossen. Dus dat is ook een hele mooie vorm. Dan hebben we de mantelzorgmakelaar, nou dat ben ik. Ik kom met name in eerste instantie in het voortraject als mensen nog gebruik maken van de gemeentelijke ondersteuning en van de zorgverzekering. Dan is er nog geen recht vanuit die wet langdurige zorg op gratis cliëntondersteuning. Dus dan werk ik als mantelzorgmakelaar. Cliëntondersteuner als laatste, die kan ook via de gemeente. Dat zijn de mensen die een contract hebben met de gemeente. We moeten even contact opnemen met de gemeente. En voor de wet langdurige zorg doe ik de cliëntondersteuning voor die wet. Dus dat is dan gratis ondersteuning. Wat doe ik als mantelzorgmakelaar? Als mantelzorgmakelaar ga ik altijd naar de mensen toe. Ik maak altijd een afspraak thuis en tegen gesprek dan ga ik inventariseren wat is het, waar lopen we tegenaan, wat is het probleem, wat is er nodig om het hier beter te maken, daar kijken we dan naar. Ik informeer natuurlijk en ik doe dat breed op vrij veel punten. Ik kijk naar de zorg, ik kijk hoe is de woonsituatie, hoe is het welzijn van de mantelzorger. Is er sprake van nog werk? Moeten we daar nog even naar kijken als daar knelpunten zitten? En ik kijk ook naar financiën. Ik heb inmiddels een behoorlijke kennis van de wet en regelgeving. Daar ben ik voor opgeleid. En die verandert nog iedere dag, moet ik zeggen. Dus ook voor mij geldt dat ik iedere dag weer bij moet blijven. En moet, niet op dagelijks basis, maar regelmatig moet bijscholen. Ook om daarvoor op de hoogte te blijven. Wat kan ik doen? Ik kan behalve dat informeren en inventariseren, kan ik ook regeltaken overnemen. Als mensen zeggen van ja, daar komen we niet uit, ik weet niet hoe het moet, ook daarin kan ik helpen. Wat duidelijk is en moet blijven, dat de regie altijd bij de mantelzorger blijft. Dus ik zal nooit iets doen zonder toestemming of zonder overleg. Dat moet helder zijn. Voorbeelden van wat ik doe. Het regelen van zorg en bijvoorbeeld mantelzorgvervanging. En daar is in een aantal van mijn taken, kan ik ook vast zeggen, zit er ook een overlapping met de trajectbegeleider hulp bij dementie. Dus op het moment dat er een trajectbegeleider hulp bij dementie is, zal die als eerste een aantal taken op zich nemen en kom ik bijvoorbeeld voor het financiële gedeelte. Dan zo maken we meestal de afspraken. Ik kan ondersteunen bij aanvraag voor de WMO. En dan, wat ik dan doe, is dat ik eerst ga kijken wat is er nodig van de WMO. Daar schrijf ik een mooi verhaal voor de WMO-consulent. Dat dienen we van tevoren in. En dan komt er een keukentafelgesprek. En daar zit ik ook meestal dan wel bij. Omdat ik vind dat het altijd een beetje een ongelijk speelveld is.
Die WMO-consulenten doen dat iedere dag. En voor u geldt misschien 1 of 2 keer in uw leven. En ze hebben ook niet altijd, dus niet altijd hetzelfde belang natuurlijk. Hè. Er zit ook voor de gemeente is het ook van belang om de vinger of de hand op de knip te houden, zoveel mogelijk. En voor u geldt wellicht wat anders. Dus dan is het altijd fijn als er iemand naast komt zitten en meedenkt en soms ook wel een beetje kan sturen in het gesprek. Ondersteuning voor de aanvraag van PGB. PGB is een persoonsgebonden budget. En ik zal even heel kort uitleggen met een voorbeeldje hoe je dat kunt inzetten. Bijvoorbeeld, stel u wil een scootmobiel van de gemeente, of de gemeente beslist en heeft een keukentafelgesprek gehad en zegt van nou, wij zien dat er inderdaad een scootmobiel, dat zeker een toegevoegde waarde is. Dan heeft de gemeente standaard altijd een bepaald soort scootmobiel, 3-wieler, tot een bepaald aantal kilometers qua snelheid. En het kan er best zijn dat u denkt van ja, allemaal leuk en aardig, maar ik wil eigenlijk eentje die inklapbaar is. Of ik wil eentje die 4 wielen heeft of harder kan. Oftewel, ik wil liever een duurdere versie. Nou, dan kunt u tegen de gemeente zeggen van luister, heel fijn wat jullie bieden, maar ik wil eigenlijk een andere. En dan kan de gemeente zeggen van nou prima, dan stellen wij het budget beschikbaar wat we normaal kwijt zouden zijn aan dat scootmobiel wat wij bieden. En wat het meer kost, dat betaalt u zelf. Dat is in dit geval al een mooi voorbeeld van een persoonsgebonden budget. Het kan ook verder, want er zijn ook mantelzorgers die betaald worden vanuit een persoonsgebonden budget. Die verhalen zult u waarschijnlijk ook gehoord hebben, maar dan gaat het meestal over binnen de wet langdurige zorg. Informatie over eigen bijdrage, het CAK, die de eigen bijdrage int. Daar komen we straks ook nog op terug. Ik kan ook de aanvraag indicatie wet langdurige zorg indienen als dat nodig is. Maar meestal als er een trajectbegeleider is, dan zal die dat doen. En mocht die er niet bij betrokken zijn, dan kan ik het overnemen. Verder kijk ook, en dat is zeker een belangrijke in deze, naar de welzijn en de balans van de mantelzorger. Waar zit die overbelasting? Waar kan ik dingen wegnemen? Hoe kan dat weer in balans komen? En soms adviseer ik van nou, ga eens, treed in contact met Synthese. Doe mee met een training bijvoorbeeld. Mooie trainingen als een bordje vol of zo. Die zijn heel erg waardevol. Maar soms is het ook wat anders nodig. En daar kijken we dan samen naar. Hoe word ik betaald? Nou, meestal word ik betaald vanuit de zorgverzekering. De meeste mensen hebben een aanvullende zorgverzekering en de meeste zorgverzekeraars hebben daar ook een budget in opgenomen voor de mantelzorgmakelaar. Wat wel belangrijk is dat altijd even moet checken of even bij de meeste zorgverzekeringen moet je van tevoren bellen en toestemming vragen. En dan kunt u de naam doorgeven van mij of een andere mantelzorgmakelaar, kan natuurlijk ook altijd. En dan zullen wij een bericht krijgen van de zorgverzekering dat we mogen gaan ondersteunen. Als tweede een werkgever, mocht er sprake zijn van nog een mantelzorger die een baan heeft en die in de problemen komt met zijn werk, dan kan het ook zo zijn dat een werkgever bereid is om ons in te zetten, omdat dat wellicht veel kostenbesparender is dan dat iemand bijvoorbeeld in de ziektewet terechtkomt. Dus ook werkgevers, merken we steeds meer, staan daar echt wel open voor. En daarnaast kan ik ook particulier betaald worden. Dan zijn we aan de vragen toegekomen. Nou, tot dusver al heel veel informatie. Jacqueline, we hebben net even geïnventariseerd welke vragen er zijn. Ik heb zelf ook nog wel wat vragen naar aanleiding van jouw presentatie, ondanks dat ik hem heel duidelijk vond. We hebben het, ja, ik stipte het al heel even aan, maar je hoort op het moment heel erg veel over de CAK-bijdrage en veranderingen. En wat is de CAK-bijdrage? Ja. De CAK-bijdrage is de bijdrage die je betaalt voor de zorg die je krijgt. Dus of zorg of ondersteuning, want het kan natuurlijk ook gaan om ondersteuning vanuit de gemeente. Het CAK is ook een onafhankelijk orgaan in Nederland die bijdrage int. En die haalt de gegevens die nodig heeft, in dit geval bijvoorbeeld als het om inkomen gaat van de Belastingdienst. Ja. En het CAK
komt om de hoek kijken zodra er gebruik wordt gemaakt van een voorziening. Van een voorziening van de gemeente of binnen de wet langdurige zorg vanuit zorg. Ja, dus zo gauw als ik ergens gebruik van ga maken vanuit de WMO, van de gemeente uit bijvoorbeeld, of de wet langdurige zorg, moet ik ook die CAK-bijdrage gaan betalen. Ja. En hoe gaat dat dan? Hoe weet ik dat ik dat moet gaan doen? Nou, daar komen ze vanzelf van. Dat hoef je niet om te vragen. Dat gaat vanzelf. Voor. Ja. Nee, kijk even, want we moeten echt wel onderscheid maken tussen twee dingen. Tussen ondersteuning vanuit de gemeente, dus de eigen bijdrage van het CAK die bij de WMO hoort, en de eigen bijdrage die hoort bij de wet langdurige zorg. En dat is om deze reden, bij de WMO, gemeente, is het, wat ik straks zei, betaal je een abonnementstarief. En dat is op dit moment nog, moet ik zeggen. Er zijn gedachten over om dat aan te gaan passen. Maar op dit moment is dat nog voor iedereen hetzelfde bedrag. 21 euro per maand, tenzij, even uit mijn hoofd, als je alleen een rolstoel nodig hebt van de gemeente, dan hoef je hem niet te betalen. Je hoeft hem ook niet te betalen als je nog een partner hebt die nog niet AOW-gerechtigd is. Dus het geldt eigenlijk voor mensen met een AOW. En dan maakt het in de meeste gevallen dus niet uit welke zorg je zeg maar af moet nemen van... Nee. Er zit wel wat verschillen in, maar over het algemeen geldt het één ding. Dus het maakt niet uit of dat je nou naar dagbesteding gaat of dat je een traplift krijgt. Dat is het abonnementstarief. Okay. Op dit moment is er sprake van, of dat is eigenlijk al 1,5 jaar, dat de overheid wil dat die eigen bijdrage ook afhankelijk wordt van inkomen. Dat was het vroeger ook altijd. En moet ik even nadenken, ik geloof 2019, ergens, is dat gegaan naar een abonnementstarief. Wat we toen gezien hebben is dat er een hele grote toename kwam van de vraag met name op huishoudelijke hulp en scootmobielen en dergelijke. Want heel veel mensen die eerst een huishoudelijke hulp gewoon hadden en hem zelf betaalden, die gingen in één keer over naar de gemeente. Nou, dat heeft best wel een hoge kostenpost opgeleverd. Dus er is nu weer sprake van dat... Nu staat hij op 2026, maar goed, hij stond ooit op 2025, was de bedoeling dat het zou veranderen. Dat toch een gedeelte van de inzet, met name de huishoudelijke hulp, weer inkomensafhankelijk wordt. En waar wordt die eigen bijdrage eigenlijk voor gebruikt? Waar betaal ik die dan voor? Voor de zorg. Dat is om een stukje zorg te bekostigen die je krijgt. En dat gaat in de grote pot, in de overheidspot. Zo mooi genoemd. Ja. En dan, en op het moment dat er sprake is van die wet langdurige zorg, en dat is wel echt wel een hele belangrijke, dan gaat die eigen bijdrage, vanaf het moment dat die indicatie wordt afgegeven, dan gaat die eigen bijdrage, wordt opnieuw herrekend naar inkomen en vermogen. Dus ook al krijg je nog steeds dezelfde zorg thuis, want mensen worden niet meteen bijvoorbeeld in een verpleeghuis opgenomen, maar ook zolang je nog thuis woont en je krijgt eigenlijk nog steeds diezelfde zorg, dan kan het zijn dat je wel in één keer heel veel meer gaat betalen. Nou is het zo dat kijk, die wet langdurige zorg is belangrijk. Op het moment dat mensen zeggen van zeker als er dementie speelt en we zien dat eigenlijk toch echt wel die 24 uur toezicht en nabijheid nodig is, dan kan zowel de gemeente als de zorgverzekeraar zeggen van luister, de wet langdurige zorg is voorliggend, zoals we dat noemen, dus die geldt nu. En zij kunnen gaan dringen op aanvraag van die wet langdurige zorg. Het is geen verplichting, je kunt het weigeren, maar dan kan de gemeente ook zeggen van luister, dan doen wij ook niet meer die ondersteuning, want wij zijn eigenlijk niet meer aan de beurt. Het moet nu echt van een ander potje betaald worden. Wat ik straks al zei, als je op een wachtlijst wil voor een verpleeghuiszetting, dan moet je die indicatie hebben. Ook, ja. Hey, en die berekening die gebeurt op basis van inkomen? Ja, inkomen en vermogen. En ze kijken altijd bij het CAK naar de situatie van 2 jaar geleden. Dus zij vragen van de Belastingdienst, krijgen zij de gegevens van 2 jaar geleden. En op basis daarvan wordt die eigen bijdrage berekend.
En het is een beetje complex. Kijk, het vermogen, ondanks dat mensen, er gaat heel vaak het verhaal van, goh, ik moet mijn huis gaan opeten en ik moet van alles. Nou, zo erg is het eigenlijk niet. Want het vermogen telt maar mee voor 4%. 4%. Het inkomen, dus pensioen en AOW, en dan natuurlijk met name het pensioen, de hoogte van de pensioen, is eigenlijk het belangrijkste component voor die hoogte van de eigen bijdrage. Het vermogen, spaargelden tellen wel mee, zolang je zelf nog thuis woont, of een partner hebt die nog in het huis woont, dan blijft dat nog steeds wel, blijft die in box 1 dat huis zitten. Maar zodra u uit het huis gaat en het huis wordt nog niet verkocht, dan zal het uiteindelijk in box 3 gaan komen en dan gaat het als vermogen meetellen. Dus, maar dan nog steeds maar voor 4% van de waarde. Dus, het heeft een beetje een schrikbeeld. Dat merk ik heel vaak. Maar het lastige is ook, kijk, die hoogte die kan ook verschillen. Want navenant de situatie waarin u zich bevindt. Als u thuis bent en thuis woont nog, dan zal dat een lage eigen bijdrage zijn. Omdat de overheid zegt, ja, u heeft ook nog of een hypotheek of een huur of thuiskosten. Dus dan wordt het een lage eigen bijdrage. Ook die kan nog wel oplopen hoor. Als er echt een heel hoog pensioen is, dan gaat ook die lage eigen bijdrage echt wel omhoog. Er zijn, wat we ook steeds meer zien, is dat er ook natuurlijk, en zeker in Venray ook, hebben we een aantal verpleeghuizen die op een andere manier gefinancierd zijn. En dan hebben we het bijvoorbeeld over de huis van dagelijks leven. Het zorgkwartier is daar eentje van, de SMACT is daar eentje van. Die hebben een wat andere constructie. Want daar anders dan bijvoorbeeld Vincentius of een Blauwverfstraat hier in Venray van de zorggroep. Ik zal eerst uitleggen, bij de zorggroep, daar betaal je niks zelf aan de zorggroep. Daar betaal je geen huur, geen zorgkosten, maar je betaalt een hoge eigen bijdrage. Tenzij je nog een partner hebt die thuis woont, want dan gaat hij weer terug naar de lage eigen bijdrage. Want dan zegt de overheid, ja, maar die partner moet ook geld overhouden om nog een droogje en natje te betalen. Die andere huizen van dagelijks leven en zorgkwartieren en SMACT, die werken op basis van een volledig pakket thuis. En dat betekent eigenlijk, die hebben de zorg en het wonen gescheiden. Je huurt er een kamer, daarvoor betaal je huur en daarnaast krijg je de zorg uit het potje wet langdurige zorg. Maar dat noemen ze dan een volledig pakket thuis, want er zit ook eten en drinken bij. En dat krijg je thuis eigenlijk niet. Hè? Thuis moet je gewoon je eigen boodschappen doen en je eigen eten en drinken maken. Dus, en dan wordt die eigen bijdrage al wat hoger dan dat die thuis zou zijn. Het verschil is ongeveer een €200. Okay. En als je inderdaad bij de zorggroep woont, dan kan het zijn dat die nog hoger gaat. Maar het is heel individueel. Hè, want, dat blijkt. Dat blijkt. Ja. En het is daarom ook heel belangrijk dat van tevoren in ieder geval even goed laten informeren. Wat gaat het me kosten? Dat wil niet zeggen dat die WLZ dan niet moet doen, want die is vaak onvermijdelijk. Maar het is wel prettig om te weten van tevoren wat de kosten zijn. Ja. Nu kregen we, dan hebben we het over de kosten van de eigen bijdrage van het CAK. We kregen ook de vraag net, als er extra kosten gemaakt moeten worden door de mantelzorger voor degene met dementie, bijvoorbeeld er is extra vervoer nodig of iets dergelijks, zijn daar ook vergoedingen voor? Nee, niet echt, want kijk, behalve extra zorgkosten, die kunnen via de belasting nog worden afgetrokken. Maar bijvoorbeeld vervoerskosten, niet als het gaat, het ligt er een beetje aan in welke situatie. Kijk, als iemand naar een behandeling moet voor oncologische behandeling bijvoorbeeld nog erbij krijgt, dan wel, dan doet de zorgverzekering wat. Maar de gemeente heeft eigenlijk, die is verantwoordelijk voor een stukje vervoer. En de gemeente zegt dan, nou, wij bieden de omnibus. En met de omnibus kun je ook iemand meenemen. Hè? Dan kun je een passagierspasje, een partnerpasje kun je krijgen. En hetzelfde geldt eigenlijk voor de valiespas. Dat is omnibus is voor tot 5 regio's rondom Venray. Of waar je woont in ieder geval. En de valies is voor grotere afstanden. Ja. Want in ieder geval wel dan, wat ik
ik hier in ieder geval uit opmaak, is dat het wel belangrijk is dat als je in zo'n situatie komt, je iemand zoekt, zoals jij, die je kan helpen in dat hele web van regels en wetten en toestanden, zou ik bijna willen zeggen. Ja, dat zei ik, hè? We hebben het wel ingewikkeld gemaakt. Ja, het is niet slecht, maar wel ingewikkeld. Ja, en ik kan me voorstellen dat je als je zelf al met andere zorgen zit, hier ook helemaal niet, misschien niet eens aan wil denken. Ja, absoluut. Ja. Als iemand, hoe zit het nou als de mantelzorger nog werkt bijvoorbeeld en kostwinner is? Zijn daar nog andere zaken van belang? Want diegene kan niet zomaar stoppen met werken, want is kostwinner. Nou, dat is een extra belasting, lijkt me zo. Kun je daar nog iets voor betekenen? Of is daar nog iets voor geregeld? Ja, nou, er zijn natuurlijk de wettelijke zorgregelingen. Hè, en dat is ook een beetje afhankelijk waar iemand werkt, onder wat voor CO iemand valt. Hè, buiten de standaard wettelijke regelingen. Maar vaak is het kan hem ook gewoon zitten en eens een keer even, en daar kan ik ook bij helpen, het gesprek met de werkgever aangaan. En zeggen van luister, iemand bijvoorbeeld, ik heb een cliënt gehad waarvan de zoon zei van ik wil eigenlijk 's ochtends eerst even mijn moeder even op gang helpen. Ja. En dan kan ze het weer een tijdje volhouden. En dan moeten we het gesprek aangaan met de werkgever. Van, kunnen we het zo regelen dat hij iets later begint? Maar ik merk dat het is voor heel vaak voor mantelzorgers, maar ik denk voor heel veel mensen is het soms lastig om die gesprekken aan te gaan met je werkgever. Omdat niemand wil alsof het een soort zwakte is. Maar dat is het natuurlijk helemaal niet. Nee, zeker niet. Het is denk ik vooral een kracht als je wel de gesprekken aangaat. En ik denk dat, en als iemand zich niet prettig voelt om dat alleen te doen, dan natuurlijk gaan we graag mee. Ja. En dan is het ook vaak even de werkgever even duidelijk maken van, weet je, hier geef je een beetje toe. Ja. En je krijgt er heel veel voor terug. Want je wil graag iemand die toch volledig met zijn gedachten erbij is. Ja, zeker. Dat is van belang. Ja. En niet overbelast raakt. En zeker niet. Dus uitvalt. Hè? Ja. Ik kan me voorstellen dat het lastig is soms voor iemand om zich zo kwetsbaar op te moeten stellen bij de werkgever. Maar een werkgever kan natuurlijk aan de andere kant ook niks betekenen als hij niet weet wat er speelt bij iemand. Je ziet heel veel wat we dan noemen grijs verzuim bij mantelzorgers. En dat is voor werkgevers is dat een beetje een nachtmerrie. Want zij kunnen niet de vinger erop leggen waar het van komt. En het ligt ook bij de werkgever. Hè. Zij moeten ook, denk ik, beter in beeld krijgen wie van hun mensen mantelzorgers zijn. Vraag er eens een keer naar. Ja, zeker. Een andere vraag. Als iemand dementie krijgt, beginnend, dan komt vaak al heel snel de trajectbegeleider in beeld. Dat gaf je net ook al aan. Een gedeelte van jullie taken overlappen zich. Die trajectbegeleider die komt met enige regelmaat bij de mensen langs. Wordt ook, dat hoor ik hier steeds, als een hele fijne steun ervaren. Hoe zit jouw rol daarin, zeg maar? Kom jij ook nog regelmatig of spits jij je toe op de dingen die geregeld moeten worden? Hoe zit dat? Heel veel vragen. Nee. Ja, nou, meestal, ik denk dat de samenwerking goed is. Kijk even naar Anita. Ik denk dat wordt geknikt. Dus, ja, zeker. Dat heeft ook even tijd gekost. We moesten ook even naar elkaar wennen en kijken van wie doet nou wat. En inmiddels hebben we denk ik daar een heel goede balans in gevonden. En dat, kijk, een trajectbegeleider, case manager, trajectbegeleider, die zit er voor lange tijd in. Dat geldt niet voor mij. Daar is geen budget voor van de zorgverzekering. Dus ik kom er vaak in, ik regel wat ik moet regelen dan en ik ga er meestal daarna ook wel weer uit. Wat we nu hebben is dat, waar ik vaak door trajectbegeleiders voor word gebeld, of cliënten mij bellen en zeggen van, trajectbegeleider heeft gezegd dat ik jou maar moest bellen, dan gaat het vaak over een persoonsgebonden budget. En over andere financiële dingen. En bedoel je dan met persoonsgebonden budget zo'n voorbeeld wat je net gaf over die scootmobiel bijvoorbeeld? Ja, nou dat is dat misschien wat minder, maar meestal is er bellen zij als er al sprake is van een aanvraag WLZ, wet langdurige zorg. En wat dat betekent, want er zijn bijvoorbeeld, we kennen hier, denk de meesten kennen wel de zorgboerderij de Gijshoeve.
Nou, de Gijsterse Hoeve heeft geen contract met het zorgkantoor. Het zorgkantoor is verantwoordelijk voor die wet langdurige zorg. Ze hebben daar geen contract mee, dus dat betekent dat als mensen al naar die Gijsterse Hoeve gaan en ze komen in die wet langdurige zorg, dan moet daar een persoonsgebonden budget geregeld worden. En dat is dan waar ik om de hoek kom kijken en dan zeg ik van nou, ik neem je mee en ik ga het samen met je het hele traject doorlopen. Bij het aanvragen. Ja, dan. of bijvoorbeeld Sarah en Huis, is hetzelfde. En Zorgmies, die hebben ook geen contract. Dus ook daar, die moeten met een persoonsgebonden budget betaald worden. Ja. Maar jij helpt mensen erbij. Ja. We hebben eigenlijk al heel veel besproken volgens mij. En wat ik me afvroeg is, hoe kom ik nou, als ik je nodig heb, bij jou terecht? Is het de trajectbegeleider, zei je net al, die kan mij daarop wijzen. Maar op wat voor manieren kom ik bij jou terecht? Ja, heel veel. Nou, gewoon bellen zou ik zeggen. Ja, ja nu weet ik dat je er bent. Ja. Maar. Nee, wat ik merk is dat ik word inderdaad, of de trajectbegeleider stuurt mij een berichtje, een mailtje van gewoon wil je even contact opnemen met die of die. Of mensen bellen mij rechtstreeks en zeggen van ik heb je nummer of je naam gekregen van de trajectbegeleider. Maar ook van de wijkverpleegkundigen, de thuiszorgteams vaak. Praktijkondersteuners van huisartsen die ook doorverwijzen. Vaak is het ook mond op mond. Dat mensen het horen van een ander. En op die manier terechtkomen. Ja, vind ik altijd belangrijk om te benadrukken dat eigenlijk ons zorgnetwerk en de professionals daarin proberen de mensen die het aangaat zoveel mogelijk bij de hand mee te nemen. Ja. En te wijzen op zaken daar waar dat lukt, zeg maar. Ja. Omdat het anders zo ontzettend veel kan lijken. Ja. Zijn er dingen die je zelf nog wil vertellen of die we nog gemist hebben? Nee, ik denk dat het al heel veel informatie was. Vooral voor mensen. En het is een beetje een lastig praatje ook wel, omdat het gewoon heel veel is. En ik probeer nu alleen een beetje de buitenkant aan te raken en de boodschap vooral te geven van aarzel niet om hulp te vragen. Want die hulp die is er. En als vraag hem via de trajectbegeleider, helemaal goed. Of via Synthese, Steunpunt Mantelzorg, Sarah Bloemers, ook vaak contact mee. Dus, maar aarzel niet om te vragen. En, want er zijn zoveel hulpmiddelen. We komen daar nog even op. Dit wil ik nog wel eventjes liggen achter in de zaal, als het goed is. Dat is een flyer die we ooit hebben gemaakt. Een samenwerking met Synthese, met Steunpunt Mantelzorg. En daar staan ook op de achterkant een aantal instanties vermeld die hulp geven en waar je je toe kunt wenden. Dus aarzel niet om straks even mee te nemen. Ja. Goed zo. Dan heb ik eigenlijk nog één vraag. En dan is eigenlijk een hele andere vraag. Maar je bent heel kundig, volgens mij. Tenminste, dat straal je uit. Ja. En volgens mij werk je ook met heel veel passie. Wat vind je nou zo mooi aan je vak? Ja, dat is... Nou, ik moet zeggen, ik doe dit sinds 2019. Er is geen mooier vak, vind ik. En dat komt omdat ik merk dat waar ik ook binnenkom, is de boog altijd heel erg strak gespannen. Mensen zien het vaak niet meer zitten, weten niet meer waar ze moeten zijn, worden van het kastje naar de muur gestuurd. En op het moment dat ik wegga, dan merk ik dat er een stuk rust is. Van nou, er is in ieder geval iemand die weet, weet hoe het werkt hier in Nederland. En die dingen van mij kan overnemen en die de regie neemt daarin. Ja. Dus dat gevoel... Mooi. Ja, dat is mooi. En als het dan inderdaad ook nog lukt om heel veel dingen op te lossen, dan is dat helemaal fijn. Ja, absoluut. Goed zo. Ik weet je te vinden als het nodig is. Dankjewel, Jacqueline, voor je hele heldere uitleg. Ja. Wij sluiten deze uitzending voor vanavond af. Nogmaals dank aan Jacqueline. Onze volgende caféavond is 14 april. Dan nodigen we jullie van harte uit om ook weer hier te zijn. We gaan het dan hebben over de mogelijkheden en wensen rondom het levenseinde. Dat klinkt misschien een beetje zwaar, maar is een heel belangrijk onderwerp. En we brengen het met ratio, maar ook met licht en luchtigheid. Dus voel je vrij om aan te sluiten. Dat vinden we fijn.
Nou, en dat was het voor deze avond. Ik wens jullie allemaal nog een hele fijne avond, dag. En we zien jullie graag de volgende keer hier in het café. Tot ziens!